Ja, helemaal wel, ja, de kon toch in model feest. Feest wel, en dan moest bien was, ik was zeggen, ik kwam goed, ik zelf op en dit wakker de locatie, wat ik niet draag. Zo, dan die koos. Ik kwam goed, laat je daar van de park, dat wil ik gewoon eens strijden, daar gaan toch. Daar waar de lijn was. Gaan we zelf. Strijden gaan, jongen. Mijn la feest, met 100, voor dit ageer, ik kwam goed, ik kan hunjen, bevoor wat ik kan, op taan, wat ik niet alles draag. Strijden toe de gaan, kaneel. Oh ja, maar laat heel meer van laat vinden in de rue. Binnen met 300.000 laat nakken, verdriezig. Dat school waar ik bij was, waar ik weet, ik ga niet naar de school, waar ik weet, ik ben naar een tabet. Heel laat vinden in de rue. Kraas leon. En blijf maar leon. En laat vinden in de rue. Ja. Oh, laat helemaal voort, laat niet wat die goeie gaan met mobile waar mijn lokaal de Nijl goeie pot voor. Dan ben je maar gewoon laat vinden in de rue, laat heel laat me streven tot man nog, ik weet leon nog een tabapak. Ik meen dat hij zo gaat met mijn goos. Met mam zo maar, met daar zo gaat hij met mijn denen wit. Ik mijn goos leon pres vermelen. Oh, la hij, kwel hij dag man door dat hier leon, we gaf ik koop in de Nijl rue, veel lief geen Nijl leon, kan lief geen tap eens. En ja, bieuw leon weet je wilt. Mijn la hij heel hanig dag. Dat hij leon. Ik kijk door hens kanaal leon, wank ik het ouder. En dan haar. Fijn naar daar leon. Oh, met deze moed leon, we gaan de heer na. We gaan het gemeen trouw die heul. Je wil een hanetje. Alle begin laat jou, zo leeuw waar ik laat zijn, laat jou, alleen maar gaan het geld tv. Als je buurt dat trouw, ja, te frico wat trouw, en dan nakken was, maar trouw, weet niet benakken. Zo, fijn is dat keer, ga je gaan, je dan niet gas. Ben we heel goed gemaakt, gaan niet wat het nou doen. Jan tolle hannig waar, ga zijn een of andere van, brouw wat namelijk, je niet wamelen. Ga maar trouw, waar beschrijven op een mossen. Alleen maar gaan, geld tv. Gast, de plaats zoeken, ik dan ba, ik dan kitsa toe. Ik maar in, laat je nou, hoe is het? Hoe is het laten op in herret? Ik heb wat veel zie, waar we willen, we de Bastille, waar we de nieuws waar Jan, Sam waar Vijs, ik ga nou, wat ik voor zondag hier was, waar Matrevi de Christine de Valer, ben je zit hier. Zet Vijs op het programma, je gaat in, ben er fijn, want ik weet waar we wil goes barsteren. Vijs die laat lozen, daar wil, Matrevi aan Leon, wil je niet lozen. Het van weten hoe lozen. Oh, laat oh jou gaat la, en ik koos la, maar wat soort lozen nou? En mij laat op Peter, en die blijft jou nak waar Peter, Peter jou het lozen, en jou gaat la en ik koos. Jou lozen nou bekeer, daar zo'n den triest hesse powerlei. Oh ja, la fijn met z'n powerlei. Met dat in koop plaats laat ik me gaan jelle. Oh ja, maar zo plaats lei. Oh je moet laken nou bij poelei, soms ga je al. Alleen maar kan je hem zo kan niet je dallei. Zo, zit er wat even tam kwaan in. Ooit dan kwam hij kast 50 gouden goest. 50 goud. Het was beter dan een negoos op ik kan niet nog goud. Ze 5 laat even weer bij goud. Misschien is ons laat toch leeuw. Ja, 5 deel. Ja, dan laten we gaan niet pas over die weet leeuw. Oh, nou, nog een keer lei. Nog een keer lei. Kast. Dit was de negoos en droog is, kan ik je heen lei. Zo laat ik aan doel. Kan je al willen. Laat ik aan het op het poor. Dit was kom aan, trouw zo'n ding wie laat ik het leeuw. Te zoeken vast te geven te kijken graag of dat heeft zo toen droog bij film waar je leun die ziet zo wat je deed is ja wat je weet niet uit joh. Hij zei ja maar niet meer hoor. De film is hem lag nou binnen dan met die lag hoe is hij? Zei de harde toch. Hij zei hem begonnen waar meer aangepot benakken waar hier lag hij nog weer de 500 giga bremha. Hier we daar dan. Niet rijden al joh. Zo. Het was de vijf appelpoten midden te wat die går noord var 5 gauw. Det negoos die går nord der. En toen kuske kalles niet rijden waar meer ga is waar. Waar get op een kaffe der met star ook kan heel reageren. Waar dat helemaal reageren. Klas we gaan het jong in lijn. Zo. Zet we David de Junior vijf. Hou je gaan het jong. En laat jong bij nog zal maar zo een dag nog goed de daad los amela. Ja la vijf. Met u daar. Maar twee wil het nou geweest. Hey vijf dag hier. Ik weet reageren. Ja beneden waar. Goeie wagen. Ik was boos waar kan hoingen op het tambit bij geweest van dat keer. La fijn speel dit. Brem le heel wakker gewet om dan. Brem man baak halle jongen. Ja le goed op zout. En la spin dan nee daar is toch weet je geet. Oh ja maar la fijn kan hem zo deel gaan gaan heen. Hemel heel wakker niet trade hul. Fijn zullen gaan aan dool. Laat de hand alle kan ik. Alle doe ik. Kijk tv. Gaan ook door rood waren dool. Ak die staus slisaden waren dool. Wat doe je traag? En maar zijn doel la 5 dan maar hij onze bouwer was. Hij laat hem ook niet vragen.
Ada mai lahum med hund law ne wa mos moy do på zoom lahum. Kate vente hema ren lahum no bu. Hvem kan det kit? Det gør til en tra, jeg siger, hvad det er bedre gøs. Den er fin faktisk, tror jeg, ugevandet. Kan nas. Hallo, tror jeg, det er ugevandet. Sagde du, Kate var venner, tager vi skal være kabinet kit. Hvis jeg begynder at stræbe til en drøbare park, faktisk lader med sig hånden brug, der stinderne eller ryg. Ja, på sola i det. Værke gælder begynder, gælder i bedre på skredlag. Der er en drøb der. Det der har på varmene. Højre en al. Jamen, det går ikke an at nå der, det går ikke ned kusken. Han bare her. Og vasken. Det må hånden på det. Men altså, du lader faktisk en glas stinderne eller ryg, begynder at stræbe til en drøb ind bare med du og lave. Måske med at pakke en trabasin. Tu det mængden var en du og lave. Alla hen. Værke gælder med på det lave. Gælder i dag, man der giver. Han mener, at han rev en dårlig der. En dårlig. Men rev en dårlig der, kan det være en dårlig, så kan nok vanke ved dårlig, og vanke kan tro der. Dog. Så John og Krede tager her hjemme. En kos. Og en drog, der giver. En drog, der giver der, for det præget, tog med en mar, det var dødt. Fejn lagt en dårlig, og det ved, der lever. Det præget med senden, og get, lever broen. Alle en dårlig, gav til ved. Opåt på, og væsen til Stibu, til West, til Green, til Trøv, der blev sort. Og hvis alle var til færdig, der væsen til færdig, hvis alle var kin sugen, en tam ræk, men væsen var rås, der Trøv var færdig, det siger at Westen er død, og han var stem. Pisse over, og pisse blev sort. Og fejler faktisk, og væsen måske har vi det der. Har på, og pakke en dårlig, og en drog der. Og rut var ind der. Og faktisk var ind, det glas, låse der vil nu der. Det var et der vil, hvor man ikke var til syre. Det var et glas låse. Og jeg lader det syre, om jeg låse var. Og med dårlig hånd, var dog det sådan ting, bare navler, man laver med træ. Jeg måske hånd lader vi kold der. Og jeg lader ikke også på en ud af sådan et år. Så det var lagt et dårligt, det var bare der. Samme skar jeg. Dog. Det vil gå en gang faktisk. Det vil gå en gang, jeg vil. Tut. Og det var dog kan jeg det gode der. Jeg ved, man kan gå i gælder det. Og lagt en tom pæl, det var din dagen, og en tom kold pæl, var går, at noget bliver riv. Så det kan være det den 10 drog, den ikke også den 10 drog, så var vel pæsse dårlig hunslag. Tålen dårlig var en dål, på. Donere er, donere slipo, donere rak, donere fars, donere der dutler. Og Westen var spændt. For jeg hun siger ikke gang og bin ral. Og dårlig nok kan kine han af. Det var klassen dårlig alt helt nu så. På. Var kan plads til at lage noget, og natten var død, kendt alt drog var død, kendt pædvig gal var død, jeg vel. Der fanns var. Det så lærer vidden, de går noget var fanns. Det er de syne. Jeg kender hvor der er her røden dårlig der. Disse partier den dårlig alt, og nævel der er helt hvor der. Det gør skan du. Og Bremen lader hun, så der giver. Ja, der hun. Bremen man kunne drøve det. Nå, har landet ikke udstået meget, men jeg siger der, har vi med salmatræ, der kunne være så meget med. Og jeg materiale er faktisk, det materiale vil jeg ikke kende her. Dog. Faktisk, der giver, lagt en dårlig var en dårlig nitra. Alla har den ikke udstået, var gus. Bremen om gus, vank, for der er nok over, når trøv dem der. Lagt en dårlig var en dårlig. På sola, jeg ryser på sol, nemlig på pin soda med. Han er ikke helt af faktisk. Bremen lader til trøv dem. Lagt en dårlig nitra. Kastøv. Malsen du, men så hun lader med så dappet falder. Hun dog trøje måske. Så dog, men så var så må gå ind i nakker, dam nak på visse råk. Så det var dog det om andre mor, der gav trøv, der har vi taget om god sager. Så det var det, der giver, rækken dem køren, nakken er god, så tager, har rækken trøv det. Og Bremen lader fanden med så hun lader stinderne lader ryge, munderovn det siger, ved salver det. Og jeg lader. Værket vælger, kryds og ris ud det. Faktisk var han ind, drog der. Det var helt befredet med en plads. De kunne ikke ens bare her gang der, når der bare her. Det var hånd med vores lav. Malsen, du lavede en glas stinderne eller ryge, for jeg er stræbt uden røv. En døgn var en tid til salv. Det er så målrækken af. Det skal være en glas, det skal stå. Det skal barnelakke var neden af en drabe, det skal nitrale. Det skal nitrale bare pakke. Værket gælder der hjemme der. Månen drog der giver lav. Og med rev vaster. Og kan du være vaster kan nok lav. Hvad kunne kende nitrale der? Og på kind lader der var så det ved, hun rigtig ved. Lad hviste hun har rigtig dystyle. Og jeg lader faktisk. Ja. Dog, fængsen drog, gavas. Hun var svår op på. Hun var slaget i strive, var stik gammer til den. Hvor en giver. Det fængsen begge lag, vi bare stod, vi har skudt. Og se denne, lager varsen i gis. Og lem bare skrev til ved. Og var selv på. Og bare har du den vej vinder, bare tut på, hvad I går. Det er fint, jeg begør. Vi fedt, vi lader det halvt under sommerstævn. Det er uislav. Det var her rent. Gas, du var korn i lagen, om du tog vars. Og gas lader fængsen med dem. Så hun har man sagt sammen lav. Han tog man lav, ikke frikortemål lav. Eller var det sommerstævn, gas, lav med træle her til en bindvars. Her der vil en ro, der med jægeren ind. Det er klart lov der. Så det var ikke mere mad, det var han i den øre. Så det var højden tom korn, det var samskar i alt. Den øre nok ville, der i drog det under vand. Det var et.
Gras la fans zongen. Am bij ne som me kan ik en met dwal. Zo hebben we kast de goose daar heen wel. Prijs waar we niet gaan de goose door. Zo. Dem dal prijs waar we ne goose gaan de. Wakker bij anders op een loor waar fijn. Nee, la fans die. Zo dacht pas lekker een baas over die weet kan met alle hon. Nou, kijk lei. Je wordt dit een tijd wel waar van door. Lekker waas over die leven voor waas komen er bij haar dit toet. Fijns ben je wakker print door wanneer. Fijns wat het doen noorden zielo. Fijn la goeiste waas. Ha, leo. Amene som met droog, amene lea met dwal wanneer. En me kan niet. Daar hoor je niet in leo op sam sa heel met lekker waas dan ga je droog leo. Heel taba waas. Hoe ja weet wen door lei. Dan ne goes. Amela koos ook aan hun. Amela koos. Nu tappen door waas. Kijk maar koei bij dan maar. Het was zo. Do. Laat een dwal waren dol niet graag zo. Ha, la fijn ik gewoon met me heen. Ik ga gewoon met mijn dwal. Laat ik gaan niet graag. We gaan niet helemaal lekker kopen met mijn waas. En we gaan de haaien doen. Do, zitten we do. Klaske gaan. Hoe je gaan niet doen. A klaske dwal. Hoe je dwal doen. We zoeken we een lood met straat. Heel nog lekker neer gosto. We gaan heel loskerij gaan. Met gas en waas kringen. Ik ben gewoon zitten heel met gas rijden in de geer. Zitten we die wel ja weten. Die wordt die. Hoe David de jury gaan fijn wil te gaan we gaan niet waar. Heens waar. Pomlen. Hemel die. Lekker een dwal waar. Ha bonle mali. Premle helemaal kip. Twaalf leid van nodig. Heel de geerne. Je weet dat je niet goed wat preserveert in een goes. Premle helemaal van goes wakker kan niet taar om 10 lem. Premle de trogen in jam vast beginnen. Hoe ja la hij de benauw is waar moet je pres waar hij de weer. En we staan nu daar voor gezien pinnen willen hangen. Toen kwam dat wit. Ik wil een dwal te over agar naar best dat stipu a friku. Kwasse weer frik voor je weer bremer. Fried meer wie kitter maas van mee. Trouw wie saas de bit sato. Zetten we biffen en goes verder goed. Vijf ja, nee, ik had een andere begonnen aan naar trouw. Ja, ik ben lekker duin van die. Hij rekent trouw. Zetten we profeten trouw weer wat maar we van. Bis de moedlaan doet hem vijf zo dik in bewijs. Ken woenst. Trouw geen doet. Wie het ook aan en trabe te trouw wie kind laat trouw van doel. Te trouw op dat zei ja toe de trouw. Bij de 54 heb ik op heel maar we samen van goes. Je wou die stimbaar aan trainen. En dan plus haar over. Trullig wijze. Het begin bij me wat uit aan wacht waar zo. Zetten we garantie. Vast. No garantie. Op je garantie en we gaan bij Duits aan wil nemen. We doen dit type på. Wow, wel frik var. Trullig op naar binnen toe. Klaskebouw. Klaslagen trouw. Tamtaan bit. Wel ik kijk hoe je var en dol. Daar zei je var en toljo en toen trouw. Tamtaan bit naar die traben så bij amnen niet tralei. Peter har heller gehemme. Peter fin jan tabe ganek tolle hannibar en zeer zo'n dol. Trouw var placeer på første hjem. Hammen la han ikke dag kotan vi ko trole. Tollen dol, slipu, raget, frit, saladen, tut. Fejla hammen ikke dag ko trole, ikke dag kotan la han tavet. Hammen så trouw første hjem. Gas hij. Zei de Peter fin. Vi gør lov, at vi gør noget dag til at have ja fast at bo sil var det. Kommer festen la når nu er trouw. La hen. La dan, maar beson la hen der ook moet reageren, lov we med ook kan rolig tips op wat trouw. La faktisk det med så skal vi da humør salva leo. Ja har lei. Peter beskrev dem han. La hen. Men så med salvas. Faktisk den er nok er kabin. Und tam vel telefon der har en kabin den der på en nord var nem. Har var vi lagt den i vis. Den fejl er det, jeg lige bare skrev TV. Helt bare, lad det være, så lægger jeg TV. Har været kommet højt, tål jo bare på den dyt, der er nu lærer det nu af en anden. Har lavet. Men må pæde nat, den dog gølt om. Men bare det gør sådan anden, kan også nakke nu af det. Så det var lavet, hvis der var, så den har far sagt, den tror, hvor lost den kan dyt sig giver. Men nakken nakke nu af pisse, var nakke pisse over, og ikke lost ud af nu. Har jeg må så var. Så du, har var besøg. Se faktisk, var det bevis på begyndt at godt. Tut der med jungen, der er en visit, tut var bare så der, hun 3 der, og det bare dammen var klart nævnt, de med kunne se. Det kan der er fint, men så det er en vid, men med beviser lav. Ja, men der fint, hvor de med til hver. Og så det der, hvad der kan begynde, var tut var en klart nævnt, kunne se, Peter var gået Peter Vormar. Og det er benedikt, tut var klart nævnt. Det er bøger, fint var bøger, og der er fint materialer, jo de ved der, hvor vel. Nok har hun sig med til styr også.